Het gaat om een Vickers Wellington bommenwerper. In het begin van de oorlog was het toestel een soort broek door de Royal Air Force, maar ook door de Poolse luchtmacht. Verskate toestellen binnen door de Luftwaffe boppen Nederland uit de lucht sketten. 2 jaar geleden hellen de Aircraft Recovery Group al stukjes van het vliegtuig boppen wetter. De feestje is daar net blied mee. Wij vinden daar iets van. Wij vinden die procedure onjuist. Er zijn in het verleden afspraken gemaakt hoe daarmee om te gaan. Dat is ook circulaire en wie dan verantwoordelijk is en wie een bergingsproces doet. Als mensen zich daar niet aan willen houden, ja, dat is natuurlijk aan de stichtingen of individuele personen is dat hun verantwoordelijkheid. Omdat het wrak op een zonwinningslocatie leidt en de bommen gevaarlijk binnen, wil de gemeente de Frieske mannen het wrak oproemen. Die bommen mat er eerst bij. En de mensen van Defensie houden dutsen dat er bommen liggen met een bepaald soort ontsteking die ze net helemaal vertrouwen. Dus dat is ook nog gevaarlijk. Dus voordat er werk in, mat het vliegtuig en die bommen erbij. In het wrak zitten alle gedachten ook nog stoffelijke resten van een paar bemanningsleden. Nevens de Aircraft Recovery Group zou het om Poolse militairen gaan. Maar de feestje kan dat net bevestigen. Wij vinden dat een beetje moeilijk. Kijk, als jij nu op dit moment nabestaanden gaat benaderen en het zou een ander toestel zijn, ja, ik denk dat je dan iets uit te leggen hebt. Begin augustus wordt op dit plak een daamwondslijn om 36 bij 24 meter Iselmar droeg te lezen. De kosten van de operatie worden roest op 1 miljoen euro. Ik denk net dat het helemaal zo duur worden zal, maar een groot deel van die kosten die krijgen we weerom van het Rijk. Die had er een regeling voor. En een oordeel van de kosten zal in dat Zandwin-project verrekken worden. De luchtmacht had voor de komende maanden een dringend advies voor de Airport Recovery Group. Doek net weer op deze locatie in Iselmar.